De stichting 1 voor 12 heeft vandaag haar 12e jaardag gevierd met de bewoners van de Esther Stichting. Het was een gezellige viering en de genodigden konden in een ontspannen sfeer meer vernemen over het sociaal werk dat de stichting 1 voor 12 doet. Deze viering is mogelijk gemaakt door Amoa Birakel, die een donatie van 2000 euro aan de stichting heeft gedaan. De directeur van de stichting 1 voor 12, Louis Vismalen, zegt dat zijn organisatie van plan is een resocialisatietehuis voor jongeren op te zetten. In dit tehuis zullen ontspoorde jongeren gedurende 3 tot 6 maanden een vakopleiding kunnen genieten, waarna ze in een bedrijf te werk gesteld kunnen worden. We zijn gewoon 2 zusters die sterk geloven in God. En ons motto, ons levensstijl is gewoon simpel: geef omdat God je geeft, toch? En dat proberen we op allerlei manieren te doen. Voor het eerst doen we het zo groot. En gewoonlijk doen we het gewoon in de buurt of mensen die we kennen. En voor het eerst doen we het zo groot. En we hebben er naartoe gespaard. Ik heb goede hoop, meneer Vismalen, dat dat zal gebeuren. We moeten altijd er naartoe werken om te blijven samenwerken en relevante actoren te blijven identificeren om dat armoedevraagstuk aan te pakken. En ik voelde mij bijzonder vereerd als onderdirecteur om daarbij een handje te mogen helpen. En waar ik kan, ook al ben ik feitelijk geen onderdirecteur meer, maar waar ik kan, zal ik altijd blijven helpen, omdat de grootste religie is dienstbaar zijn voor je mens in nood. Je bent eerst mens en dan ben je moslim, hindoe of christen. Maar de grootste religie is de mens in nood helpen. Dat we gegroeid zijn en dat zaken veel beter nu lopen en dat de gemeenschap een betere vertrouwen in ons werk heeft. En we merken het doordat de stroom naar 1 voor 12 enorm groter is geworden, dat we dat bijna niet meer aan kunnen. Maar ondanks dat proberen we de mensen toch te accommoderen met hun noden. Ja. We hebben als toekomstplan dat wij een weestehuis, althans een resocialisatie, huis gaan neerzetten achter Sanderij, waar wij zeker 100 tot 150 mensen gaan opvangen middels een programma. Ze gaan 3 tot 6 maanden daar blijven en als ze daar 3 tot 6 maanden lang zijn gebleven, gaan ze een vak leren. Directeur Louis Vismalen van de Stichting 1 voor 12, met wie onze nieuwsdienst vandaag heeft gesproken over de viering van 12 jaar Stichting 1 voor 12. De stichting heeft haar jaardag vanmorgen gevierd met de bewoners van de Esther Stichting.